Joert houdt er wat onting onder dit bijzondere muzikaal project en het heet De Kracht van Muziek. Een programma dat Vrouwenskoor Foxtrot en kameraden Dokkum de handen in inslaan. Muziek die het verbindt, treest biedt en zelfs in de zwierste tijden hoop janken. Bij ons in de studio is ons coach Jacqueline Ebbers, die u meer vertellen kan over dit concert. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, het programma heet De Kracht van Muziek. Op wat voor manier probeert dit concert die kracht uit te stralen? Dat is vanwege een boek wat ik heb gelezen. Daar is het idee eigenlijk ontstaan. Dat boek dat heet De Kracht van Muziek. De Kracht van een lied, sorry. Het is geschreven door Helen Colijn. En dat is een overlevende van een Jappenkamp op Zuid-Sumatra. Tijdens de Tweede Wereldoorlog. In dat kamp waren vrouwen, alleen vrouwen aanwezig. En die vrouwen die werden verschrikkelijk behandeld door de Japanners. Ze waren heel wreed ten opzichte van die vrouwen. Die vrouwen gingen op een gegeven moment stiekem met elkaar zingen. Omdat dat kracht bood. Omdat ze daar steun aan hadden. En het mooie was, er waren 2 vrouwen. En dat waren professionele muzikanten. En die 2 vrouwen die bedachten op een gegeven moment dat het mooi zou zijn om klassieke muziek, klassieke instrumentale muziek, zo te maken dat ze dat konden zingen met deze vrouwen. Want in dit kamp waren geen instrumenten aanwezig. Dus ze gingen uit hun hoofd, gingen ze die muziek noteren. Ze hadden geen bladmuziek, ze hadden geen opname waar ze konden beluisteren of het goed was. Dus uit hun hoofd van hoe ze dat vroeger gehoord hadden, noteerden ze dat. Ze gingen dat instuderen en ze gingen daar zelfs een concert mee geven. En ja, dat is natuurlijk heel bijzonder dat dat plaatsvond. Ze zongen op vocalen, dus op A, op E, op U. En dat noemden ze het zogenaamde stemmenorkest. Maar aan de andere kant, in Auschwitz, daar ontstond het eerste orkest dat opgezet werd door de Duitsers. De Joden die binnenkwamen, sommigen daarvan die kwamen binnen met een vioolkoffer. Of met een trompetkoffer, of noem maar op. Die werden eruit gepikt. En er werd gezegd, laat eens even wat horen. Dus die moesten voorspelen, die moesten echt auditie doen. En daar werd een orkest uit gevormd. En dit orkest, dat speelde ook wanneer de nieuwe groepen Joden binnenkwamen. Wanneer ze met de trein aankwamen, dan moesten zij opdraven en dan moesten ze spelen. Maar ook concerten voor de Duitsers, voor de hooggeplaatste Duitse mensen. Daar moesten deze Joden daar musiceren. Maar dit heeft hun wel de kracht gegeven om door te gaan. Omdat op het moment dat ze aan het spelen waren, dachten ze aan de vroege tijd dat ze ook speelden. En dat was gewoon voor hun heel erg mooi. Dus het gaf hun kracht. Het gaf hun energie. Het verbond hun samen, zeg maar. En dat was heel mooi. En dit verhaal lukt jou dus on? Jazeker. En omdat wij op Opus 3, muziekschool Opus 3, daar werk ik en daar werkt mijn man Ben Brunt. Omdat wij daar allebei groepen hebben. Ben heeft daar het vrouwenkoor Foxtrot. Heel mooi voor de muziek voor vrouwenkoor. Ik heb daar instrumentaal ensemble Kamerata Dokkum. En ja, waarom is dat zo geschikt? Omdat het eigenlijk net zo'n groep is als wat daar ontstond. Want er was natuurlijk geen compleet symfonieorkest. Hebben wij ook niet. Het was maar net wie er binnenkwam en wat er was. Dus het bestond soms uit 2 violen, een hoorn, een trompet en 3 dwarsfluiten. En dat was het. En wij hebben nu ook een groep. Wie zich maar aanmeldt, die gaat meedoen in deze groep. Daar wordt voor gearrangeerd. Daar schrijf ik de muziek voor. En daarmee gaan we de muziek uitvoeren. Dus het idee is Eigenlijk hetzelfde. Eigenlijk hetzelfde, alleen het was natuurlijk daar veel gruwelijker dan hier. Want hier is het puur voor het plezier. Maar daar was het ook wel degelijk. Gaf het hun plezier. Een kracht en gaf hun kracht en de moed om door te gaan. Ja, en dit is meer een bedenking natuurlijk. Ik hoor niet meestal van Jazeker. Hoe ben je dan aan die muziek gaan? Die muziek, die is de muziek uit het kamp op Sumatra. Die is overgebleven. Die hebben ze ontdekt. En die is uitgegeven op een gegeven moment. En dan mijn show dus nou arrangementen voor. Ja. En dat past wel, hè? In de groep, bij de orengroep dus. Jazeker, we doen dingen samen. Foxtrot doet ook een aantal dingen alleen. Maar we doen ook dingen samen. En Kamerata doet ook een aantal dingen samen. En wat we natuurlijk ook gaan laten horen is het bekende Schindler's List. Dat is natuurlijk heel erg indrukwekkend. Maar we gaan ook iets Japans spelen.
omdat er op een gegeven moment een binding ontstond met de Japanners. Want toen de vrouwen een concert gingen geven, ja, dat was stiekem, maar de Japanse bewaker die ontdekte het natuurlijk wel. Dus die kwam met veel bombarie, kwam die binnenstappen. En die vrouwen werden al bang van wat gaat er gebeuren. Maar het vrouwenkoor zong zo prachtig. Een heel mooi deel uit de symfonie van De Nieuwe Wereld. Die titel alleen al van Dvorak. En die Japaner die bleef staan. En die liet zijn bajonet zakken. En die ging luisteren. En die ging het hele concert luisteren. Dus er ontstond er toch een verbinding tussen de Japanners en de gevangen vrouwen. En dat is de kracht van muziek. Ja. Nou ja, Johan, nou, hoe de muziek die spelen wordt. Johan, je kunt het verhaal hier heel mooi vertellen. Je viel het zelfs al waren. Ik ga je hier vertellen. Wordt het dan ook nog een aandacht doen in de kerken met het concert? Vertel je ook nog wat over het verhaal zelf, dat de meesten weten werd, nou, hoe de oorlering is dat dit concert dus, komt in Holwert. Jazeker. Van tevoren vertellen we een aantal, even heel kort waar het over gaat. En tijdens het concert komt er 3 keer een moment waarin een passage uit het boek De Kracht van een Lied wordt voorgelezen. En daar aansluitend komt iets wat past bij dat fragment. Dus het fragment van het stuk van Dvorak, wat ik net vertelde, dat wordt voorgelezen. En daarna volgt dus door het vrouwenkoor gezongen Largo van Dvorak. Dus het is net alleenige muziek, maar het verhaal eromheen, de binding, Ja, de zeker. kracht van muziek. Ja, precies. Die kracht kreeg je ook van muziek? Jazeker krijgen we die kracht van muziek, ja. Had het Joerte daar ook nog invloed, muziek? In jouw eigen? Dat heeft enorm veel invloed. Ik denk dat als iedereen zich bezig zou houden met muziek, dat de wereld er sowieso anders uit zou zien. Maar ook voor kinderen is het enorm goed om muziek te maken. Want het doet heel veel met je hersenen. Alle delen van de hersenen zijn aan het werk wanneer je muziek maakt. Dus er is inderdaad bewezen dat kinderen die muziek maken, dat die beter presteren op school. Bovendien haalt het ze misschien weg bij de mobiele telefoons en alle sociale media. Ja, nou ja, het is wel, maar ik wil via de mobiele telefoon leren natuurlijk muziek, maar dat is wel een overhaal. Dat kan ook. Maar nou ga je dus bijvoorbeeld jongerij, muziek, en dan past dus wel binnenkwam. Maar hoe ben je binnenkwam kwam dan? Als nou kan je zien, want de naam de Foxtrot en de Kameraden Dokkum. Ja. Je bent gewoon binnenkwam Ja. als het ware. Nou ja, het zijn 2 ensembles van Opus 3. En mijn man staat voor Foxtrot en ik leid Camerata Dokkum. Dus ja, 1 en 1 is 2 wat dat betreft. Ja. Ja. En wat hoop je nou? Als de meesten dus de concertjoen hebben. Wat ze meenemen en hoe staan? Wat voor gevoel bijvoorbeeld? Nou, sowieso hoop ik dat ze erdoor geraakt worden. En dat ze inderdaad erover gaan nadenken. En ja, verder, ik hoop dat ze erdoor geraakt worden. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja. Want in deze tijd, laten we wel zijn, er is nog steeds verschrikkelijk veel oorlog. Er gebeuren nog verschrikkelijke dingen. En muziek zou misschien een stukje vrede kunnen brengen. Een stukje vergeving kunnen brengen ook voor elkaar. En vooral een stukje binding tussen mensen. Ik merk dat het dat doet. Bij groepen, ook bij Opus 3. Als we zo'n groep hebben, dat die mensen verbinden gewoon met elkaar. Ja. Vooral mensen die eenzaam zijn, die kunnen ook bij zo'n groep. En dan verbindt dat. En dan hebben ze iets. Dat er één gezin binnen. Als Heel erg. Ja. En natuurlijk, ja, wat je ook zegt, een rare tiert. Meestal haal je de kracht natuurlijk, ook in de muziek bij. Waar moeten de meesten wijzen? Had ze dit al, dat mooie verhaal wat jullie hier nou vertellen, waar moeten ze wijzen om dit te kunnen volgen? Dit concert vindt plaats op 3 mei, morgen dus, in de doopsgezinde kerk in Holwert. En de mensen kunnen daar gewoon naartoe gaan, er is geen voorverkoop. Het is ook gratis, want we willen het eigenlijk gewoon toegankelijk maken voor iedereen. Bij de uitgang is wel een collecte ter bestrijding van de onkosten. Maar iedereen kan dus zelf bepalen wat hij ervoor over heeft. En hoe laat wie het nou? Want dat ga ik mis. 3 uur. 3 uur, nou, Ja. hartstikke mooi. Jacqueline Ebbers, ik wens je een heel veel succes. En dat de hele kerk bom, ja, we raden woordkeuze misschien, helemaal vol zit, laat zo zeggen. Ja. En, want ja, hoe vaak ga je zo'n concert al dingen trouwens?
Dit concept hebben wij al 2 keer eerder gedaan. Vorig jaar en het jaar daarvoor. Op heel verschillende plekken. Dus het had wel impact. Toen waren de mensen heel erg onder de indruk. Dus wij hopen dat dat dit keer ook zo zal zijn. Dat zal zeker baar vooral hoe je hier over vertellen. Maar jou dank dat je naar de stuurweg bent. En ik wens jou heel veel succes daar. En natuurlijk kijk mij eventueel oorconcerten die je aasten dwars zullen. Oké, dank u wel.